Uiteindelijk draait het om de Olympische Spelen en daar wil ik graag voor goud gaan. Dus dat zit voorop dit jaar. Rederriedster Marijke Groenewoud had dit jaar maar één doel. De lange baan op de Olympische Spelen. 3 en 4 kilometer. Maar daar is de camera je het net op jochten. Die stiert op een langere afstand. De marathon. Hoe belangrijk is die marathon voor jou in een Olympisch jaar lange baan? Nou, helemaal net belangrijk eigenlijk. Het is een hele goede training richting de lange baanwedstrijd natuurlijk. Alleen qua resultaten maakt het mij net zo heel veel uit. Kom je wel om te winnen, dat is natuurlijk één ding wat voorop staat. Groenewoud is hik en tuin in het marathonrieden. Vlien hier hellen ze een record binnen. De meeste marathonoverwinningen in 1 seizoen. En dus stiert ze in het middelpunt van de belangstelling op de opening van het nieuwe seizoen in Amsterdam. Maar, zoals ze zelf al zei, een nieuw record is geen doel. Nou, lekker is dat. Ik denk we gaan wel lekker op recordjacht. Daar we 16 wedstrijden lang volgen. Maar goed is net. Ik denk net dat uiteindelijk eruit komt aan het einde van het jaar. Nee. Waarom dan dags wol onder start van de marathon dit jaar? Ik denk dat die combinatie gewoon heel goed werkt. Dat ga ik Aaron hier natuurlijk ook altijd doen. En bij jullie in de ploeg mensen sowieso van die combinatie. En ik haal mijn plezier eruit. En het is gewoon een hele goede training richting de lange baan. Wat zo hest is dat wij ons focussen op lange afstand. En dat in feite de marathon is gewoon een ideale manier om te trainen. En dan gaat het erom dat voor marathonrieders, die hebben hele grote zoegesleden, die winnen het wurg. Maar vaak is ze net zo geweldig in techniek. En ja, daar zijn we dus een hele plot mee bezig om goede rieders te maken. En wils de verhaal om de marathon beginnen, jou dat u de mogelijkheid even hoe te schakelen naar de warming-up bij de Malje. Want daar docht Harm Visser mooi. Ook een van de favorieten. Hoe wichtig is de marathon voor Harm Visser? Ja, volle belangrijk. Voor mij is het net samen de reden erbij. Voor mij is het echt gewoon een hoofddoel. En is de speel en is eigenlijk voor mij iets wat veel voet is. Dus ja, voor mij is het gewoon super belangrijk. Intussen had Groenewoud hier in een rede trui de koppositie weer te pakken. 80 rondjes over het ijs. En dat wordt het wel even. Dit is net 1 maandje in de finale. Dus, maar gauw weer om de Visser. Want Vlien hier, iedereen meer hier, hij wiebelt scherren. Kun je misschien wat verder komen. Ik ben natuurlijk hier in Amsterdam, dus ik ga natuurlijk wel een appeltje te schillen naar Amsterdam om het samen te zezen. Dan de blik weer op de verhaalje. Het laatste rondje. Groenewoud aan de leiding. Groenewoud gaat hier net als vorig jaar de winst pakken. Ja, boem! Groenewoud voor op Talstra Kerkhoff. Ja! Het is voor iemand die de marathon het heel volle boeit wel een hele goede race worden. Ja, het boeit me net zo volgens misschien ook wel wat raar zijn, maar ik vind het natuurlijk hartstikke leuk om te rijden. En als je hier binnen wil je graag winnen, dus ja, dan het boeit me ergens natuurlijk wel wat. Maar ja, uiteindelijk het doel is dit hier wel gewoon Olympische Spelen. Dat probeer ik eigenlijk te zezen. En dan de winst hier in Amsterdam, net als vorig jaar. Geven we een applaus, wederom gestart onder nummer 1 van Albert Heijn Zaanlander, Marijke Groenewoud. Hoe groot is die kast dus? Want hoeveel bekers heeft er wel net intussen? Nou, ik moet zeggen dat 90% van mijn prijzen met mijn huid thuis lezen. Dus bij mij thuis valt het nog een beetje mooi. Wat al op zolder? Ja, eigenlijk wel ja. Heel slecht misschien, maar zij is het wel ja. Nou, dan hoop ik dat de Groenewouds een grote schouder ha. Want dit zal net de laatste prijs wezen. Als afsluiter de eigenwer op de Malje. Want jou bent vanzelfs benijd of Harm Visser aanrekent met zijn trauma in Amsterdam. Maar ik ga meer nice. Hij gaat hier het feestje vieren. Hij gaat het afmaken voor Royal Ewer. Shoot den Hector! Visser wint net. Hij wordt uiteindelijk 5e. Oh, hest wat maar uit Amsterdam, hè? Ja, dat werkt me nog net heel veel geluk. Maar ik wil even strijden eronder dan dat daadwerkelijk eronder. Dus wat dat betreft ben ik al veel ervoor. Hier gaan pakken met Sjoerd den Hector.